wat leuk dat jullie kijken naar mijn nieuwe video. Vandaag gaan we zwaar naar Zedan 2 spelen en dit keer weer part 2. Oké, we waren dus bij de eerste Gladiator fight, die had ik gehaald. En ik had heel veel coins gekregen en ik ben level 5 nu en ik moet dat upgraden. En ik had al 1 opgegraden, ik had attack 1 omhoog gedaan. Nu doen we attack nog 1 omhoog. Ik doe strength, doe ik er nog 2 bij. Zo, nou, dit is helemaal oké. Altijd find a bed doen, want als je Brave Streets doet, dat is niet handig, want hoef ik bijna al je money kwijt. En dat is best wel kut. Oké. Gaan gewoon de area in. Wacht, eerst moeten we wat kopen. Je moet altijd iets kopen, dat moet je gewoon doen. Als je niks koopt, dan ben je best wel dom. Ja, ik ga dit ding kopen, die is best wel pro. En ik ga weg, ik ga weer in de area. Even cool op zich. Oeh, shit. Gelukkig is het niet zoveel. Het zijn altijd die vallen keihard. Hoppa, attack. Nog een keer, hoppa, attack. Hoppa, attack. Hij heeft best een hoop defense, dus ik hit niet veel. Ja. Kom maar, jongen. Nee, dat gaat niet. Kom maar, attack. Hit. Dit klopt niet. Kijk, de ronde staat kwik. 62% kans. En ik hit de hele tijd niks. Boah. Ah. Kijk, het helpt. Bam, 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 bam. Oké, ik ga weer gewoon de volgende doen. Oh, deze is echt goed. Ik kan het zo verliezen, maar ik kan het ook winnen. Het laatste heeft geen zin, jongen. Het heeft echt, en dat heeft ook geen zin. Oh, een volle, ja, zo doe je dat. Maar ja, jammer. Je bent wel een beetje rot om je buik. Gladiator, ik bedoel strength 20 en fans 7 ongeveer, attack of nu even. Ja, ik kan het wel even. Oeh, dan moet ik. Oeh. Wow, deze heeft een café. Die heeft echt veel. Het is pas erg kut als hij ook nog agility op. Hallo heeft, en dat heeft hij ook wel, maar soms dan krijg je een hulst naar je en zo, en ja, dan krijg je dat. Ja, bam. Volgende. Nog een potje. Gewoon heen lopen steeds en niet doen, niks verder doen en gewoon attacken. Zo, ik heb gewoon 41 met kwik, dus hoeveel zou ik dan wel met power gaan hitten? Nou, ik denk wel bijna, weet ik veel. Oké. Ja, ik hoef niks te kopen. Sorry, maar ik, zo koop ik wel. Ja, ik, daar hou ik me aan. Oké. Oh, deze goed. Attack! Zachts in de fans is van 92% kans op overwinning dat je hem hit. En nu gaan we dus gewoon weer verder. Even kijken, gewoon de hele tijd duel. Niet te kopen, niks kopen. Pas als we weer aan tournament begonnen, en dan moet je weer iets kopen. Ja. Zo, die is hartstikke dood. Level up, oké. Het is handig als je je strength op 23 en dit. Dan kan ik ook een beetje slaap kopen en dat moet je sowieso doen. Want ja, dat is handig. Dit is de beste, die kan ik kopen. Die hit ongeveer 25 tot 75. En deze die hit van 38. Nee, dan doe ik dus deze. Hij is ook cooler, dus daarom koop ik hem eigenlijk. Oh ja, ik zal ook nog wat bij jou kopen, hè? Dat heb ik gezegd. Niet al te veel, want ik vind dat veel te duur. Jouw spul vind ik altijd veel te duur.
En dan kom ik wel een paar leuke boons. Heeft ook wat weer money erbij, hè? Oké, doe maar. Laten we dit doen met. Holy shit, jongen! Die heeft een fucking hoofd. Kijk, dit is echt een goed ding. Ik heb een tijd hier een zwaan. Dat te veel mij helpt, jongens. Ah, die heeft niet zoveel. Dat kan je nu al zien. Dit is Justin Bieber, maar dan oud. Zie je, hij is zo klein. En hij heeft echt zo'n... Dat haar zo. En hij heeft echt zo'n... Babyface. Ja, dat is Justin Bieber. Justin Bieber! Justin Bieber! Justin Bieber! Oké, laten we gewoon verder gaan. Volgende ronde in het tournament. Ik vind ze niet eens zo goed. Valt op zich wel mee. Ik weet niet wat die gast dit doet. Ik weet niet waar het voor is. Oké, attack. Boom. Boom. En boom. Kom maar, lieve minion. Kom maar. Ik sla je met mijn ding op je hoofd met je... Holy shit, die voelt ninja sterren. Dit is de echte ninja. Holy shit. Ah, nee, hij is niet zo hoog. Van, hij heeft ook een hoge agility. Agility. Van mij heeft hij ook een hoge... Dat... Kijk, dat bedoel ik. Ik kon hem bijna slaan. Nou ja. Laten we... Ja, laten we gewoon één keer roepen. Nu komt hij wel. Kijk, dat helpt altijd. Oh, hij heeft niet een hoge defense, kun je zo zien. Kun je ons zien, quick. 71% chance. Nou ja, dat is heel veel. Dat is echt veel. Ik ook wel 99 zijn hard, maar 100 krijg je bijna nooit. Van me kan het ook niet, maar 99 kan ook wel. Dan hebben ze zo'n defense op 1 of zo. Die bestaan wel, die mensen. Maar dat is irritant, is dat. Kom op. Even slapen, neem meer energie erbij en dan kan ik weer een paar extra goede hits doen. Maar ik denk wel dat ik dit ga winnen. Hij heeft bijna niks. Oeh, ik krijg er wat hits erbij. Nog één keer één goede hit en dan... Ja! Ha, doe de hit, even ninja! Abonneer dan even naar boven. En dan komt er natuurlijk nog een part. Want die komt er sowieso. Zelf als je niet abonneert. Dan komt die er ook. Ja. Oh, goeie. Oké, dit staat nou heel. Oké. Voeg hem toe aan favoriet. Dat kan hij allemaal onder. En laat een comment achter. Dat kan hij ook helemaal onder. Wow, coole handen. En een like hem even. Dat kan hij onder ook. En ja. Dat was het dan. En dan zie ik jullie de volgende keer. Met een nieuwe part. Van Schweiden en Zedalen. Part 3. Yeah, subscribe. How do you mention?